voor jullie om mensen helemaal vanuit Friesland te ontvangen met een vrachtwagen vol spul? Ach meisje, ik moet bijna huilen. En dat meen ik oprecht. Oh, ik ben echt aan het huilen. Ik vind jullie zo stoer, man. Jullie hebben gewoon doorgezet. En dat vind ik gaaf. Super gaaf. Want hoe hard hebben ze het nodig? Oh, ze hebben het zo ontzettend hard. Ik vertelde jullie al, mensen zijn gekomen met niks. We hebben mensen hier in Huis ter Heide zitten en die zijn alleen maar met hun kleren aangekomen en konden geen weekendtas meenemen, helemaal niets. Dus ze hebben schoenen en een broek en dat wat ze aan hebben, of een jurk of dat wat ze aan hebben en meer dan dat niet. We hebben mensen gezien die echt al 3 dagen lang door die rotsloot hebben gelopen. Misschien gezien op televisie, stinkend en wel door die sloot, het was een rioolsloot, in die vrachtvliegtuigen, vervolgens in de personenvliegtuigen, dan ook weer in bussen terecht zijn gekomen die gewoon niet hebben kunnen wassen, omdat ze maar 1 set kleren hadden, dat 's nachts hebben gewassen. Maar er zijn nog geen drogers, dat is ook te snappen hè, bij de koop, het is allemaal te snappen. En die gewoon met hun natte kleren in de zon gingen zitten om het op te laten drogen. En er waren mensen bij die echt al aan het busje klopten van, heeft u wat wijnen? En die hebben heel veel spul gebracht. Hoe gaat dit verder qua coördinatie nu? Wat gebeurt er precies mee? Ja, jullie hebben het al heel goed doorgesorteerd aangeleverd. Ik zag tassen waarop al echt stickers geplakt stonden van wat erin zit. Dus dat is echt hartstikke mooi. Dus wat we nu gaan doen is het nog 1 slag verder doorsorteren. En doordat we het nog fijner doorsorteren, kan het COA het sneller verspreiden in de panden. En er wordt vandaag iets gebracht? Ja, we mogen alleen op vaste tijdstippen mogen we naar binnen. Dus in de namiddag mogen we erheen. En bijvoorbeeld jullie hebben ook al containers nu al even heel grof doorgesorteerd. Zoals de luiers die nu apart zijn. En wat zullen ze daar blij mee zijn. En die bijvoorbeeld, die worden nu al geloof ik de bus ingereden hiernaast. Jullie hebben het echt goed gedaan. Famkes.